Het boek van de maand april is Pax Romana, Oorlog en Vrede in de Romeinse Tijd van Adrian Goldsworthy. We kennen deze auteur van prachtige biografieën van Caesar en Augustus. Zijn nieuwe boek behandelt de vraag hoe kon het nou dat die toch gewelddadige Romeinen erin slaagden zolang in hun rijk de vrede te handhaven. Hoe deden ze dat? Ze veroverden de gebieden uiterst gewelddadig, maar snel daarna probeerden ze vrede te stichten en dat deden ze door de elite welvaart en rijkdom te beloven. Dat lukte uitermate goed. Voormalige barbaren konden zomaar uitgroeien tot belangrijke mensen in Rome. Goldsworthy is een rasverteller. Hij vertelt spannende verhalen het ene na het andere. Zelfs als u niet houdt van de Romeinse tijd, is dit boek een must. Het boek is helaas pas vanaf 25 april in de winkel. Maar u kunt het nu al bij ons bestellen op de website en dan krijgt u het gratis bezorgd.